320 miljoen euro. Zoveel gaat de provincie Zeeland volgend jaar uitgeven aan vaste lasten en aan projecten. En daar heeft natuurlijk iedereen een mening over. Nou, voor ons is het belangrijk dat we niet alleen een sluitende begroting hebben, maar dat we ook vooruitzichten gaan krijgen op dat er meer gaat gebeuren dan alleen maar vasthouden aan wat we hebben met een kleine aanpassing. En verder in deze Zeeland nu. Burgemeester Bergman stopt ermee. En Anita de Ridder wil nog 1 seizoen schitteren. Goedenavond. Zeeland gaat het komende jaar 320 miljoen euro uitgeven. De provinciale begroting voor volgend jaar werd vandaag besproken door Provinciale Staten. Maar dat ging niet zonder discussie. Zeeuwse statenleden gingen urenlang met elkaar in gesprek in het Abdijcomplex in Middelburg, waar het provinciebestuur zetelt. En daar gaan we over praten, want u zag hem al staan bij mij in de studio. Politiek verslaggever Marcel de Kranen. Marcel, welke onderwerpen sprongen er vandaag uit? Eigenlijk werd er over alles gesproken waar geld voor nodig is in de provincie. Dus dat zijn eigenlijk gewoon alle onderwerpen. Kijk, je moet die behandeling van die begroting zien als een soort gelegenheid voor politieke partijen om nog eens een keer goed hun punt te maken en in deze verkiezingstijd. En hun stokpaardje te bereiden. Nou, en dat gebeurde dan ook. In de begroting van de provincie gaat het over grote projecten, zoals natuurgebied Waterdunen in West-Zeeuws-Vlaanderen. En de vernieuwing van de Zanddijk, de weg om Ierseke beter bereikbaar te maken. Maar de begroting gaat ook over leefbaarheid, klimaat, energie, stikstofreductie, wonen, cultuur, erfgoed en het openbaar vervoer. Kortom, iedereen kon over alles aan het woord komen. En iedere partij legde erbij zijn eigen accenten. Nou, voor ons is het belangrijk dat we niet alleen een sluitende begroting hebben, maar dat we ook vooruitzichten gaan krijgen op dat er meer gaat gebeuren dan alleen maar vasthouden aan wat we hebben met een kleine aanpassing. Er is armoede in Zeeland en er zijn ook kinderen die met armoede te maken hebben. En daar blijf ik gewoon aandacht voor vragen, omdat we daarvoor op moeten komen. En is daar in deze begroting voldoende rekening mee gehouden? Nee. Bij ons liggen die primaire voorwaarden, wonen en je kunnen vervoeren in Zeeland, absoluut als belangrijkste onderdelen voor nu. Aan de begroting zelf werd niet zoveel gemorreld door de politici. Je kunt je dus afvragen wat de waarde is van het debat van vandaag. Wij hopen dat de zin van het debat is dat we die uitgestoken hand ook terugkrijgen. Want iedereen roept wel van het moet duurzamer en iedereen heeft ook wel iets bij alle problemen die er leven. Maar als je dan alleen maar voort blijft kabbelen op wat we nu doen, ja, dan gaat het veel te lang duren. Ik denk dat het belangrijk is dat de Zeeuwen inzicht krijgen in de afwegingen die verschillende partijen maken. En daar hoort een debat bij om dat inzicht te kunnen bieden. Ja, Marcel, dus geen echte harde confrontaties vandaag. Hè. De politici hopen dat de Zeeuwen door dit debat inzicht krijgen, waar de provincie ook allemaal over gaat. Denk je dat dat inzicht komt? Nou, dat mag je hopen. Het debat is trouwens nog steeds bezig. We zijn vanaf vanochtend 9:30 begonnen. We zijn even de straat op gegaan om aan mensen te vragen, wat zou de provincie Zeeland nou volgens u moeten doen en waar zouden ze hun geld aan uit moeten geven? Nou, ik zou het wel leuk vinden dat we een leuke concerthal in Zeeland zouden krijgen, dat we multifunctioneel. Persoonlijk zou ik willen dat er meer geïnvesteerd wordt in cultuur. Ik denk dat dat wel heel belangrijk is en dat we daar wel vaak overheen kijken. Misschien promotie aan de steden. Voor de jeugd, dat er meer opvang is, dat ze bezig gehouden worden en meer controle. Dat de Westerschelde-tunnel vrij moet. Dat het openbaar vervoer gewoon goed geregeld blijft in Zeeland. Het zou heel fijn zijn als dat wat centraler zou liggen. Een centraal treinstation in Vlissingen. Ja, dat zou heel fijn zijn. Plofclub in Zeeland, hè, zou ook nog leuk zijn. Voor de voetbal. Niet? Voor de voetbal, hè? Ja, je hoort het. Bekende onderwerpen die hier voorbij hoort komen. Hè, de Westerschelde-tunnel. Maar ook totaal nieuwe inzichten. Verplaatst het station van Vlissingen naar het centrum. Nou, kortom, er is nog volop werk aan de winkel voor de dames en heren politici van deze nieuwe coalitie. Marcel de Kranen, dankjewel. Burgemeester Harold Bergman van Middelburg stopt er volgend jaar mee. Dat zei de 58-jarige Bergman gisteravond aan het einde van de gemeenteraadsvergadering. Hij zal volgend jaar na 2 termijnen van 6 jaar niet opgaan voor een 3e termijn. Bergman had eigenlijk, vertelde hij gisteravond, al eerder willen vertrekken, maar stelde dat toen uit vanwege ingrijpende ontwikkelingen in zijn privéleven, zoals zijn echtscheiding. Hij gaat zich nu beraden wat hij verder wil doen met zijn loopbaan.
In Vlissingen is een waterstofbatterij gedemonstreerd. Een grote, doorzichtige vlam laat zien hoeveel energie waterstof geeft. Energie die ook kan worden gebruikt bij Zeeuwse bedrijven. Wanneer denkt u gaan we dit zien bij de bedrijven in Zeeland? Ik verwacht in de loop van komend jaar dat er een aantal demo's gedaan worden en proefopstellingen gedaan worden bij een aantal bedrijven in Zeeland. Dat zij ervaren hoe het werkt. Om daarmee daarna grote investeringsbeslissingen te kunnen doen om permanente oplossingen te voorzien. Zonne- en windenergie kan worden omgezet in waterstof. En net als bij een batterij kan het waterstof dan later weer worden omgezet in stroom. Is dit een oplossing voor het energieinfarct in Zeeland? Dit is een deel, zeker daar een oplossing voor. Want nu kan je ook energie, wanneer de natuur het biedt, opslaan. En later consumeren wanneer de natuur het niet biedt. De Zeeuwse schrijver Jan van Toortelboom heeft de belangrijke Boekenbon Literatuurprijs gewonnen. De voormalige ACO Literatuurprijs. Aan de prijs is een geldbedrag van €50.000 verbonden. Van Toortelboom krijgt de prijs voor zijn boek Mauk. Volgens de jury een verbluffend literair portret van een 70-jarige man die wordt achtervolgd door traumatische jeugdherinneringen. Vanaf januari hebben alle vakantiewoningen en B&B's op Schouwen-Duiveland een registratieplicht. De gemeente wil zo een beter beeld van de verhuurde woningen. Volgens wethouder Daniel Joppe komt dat ten goede aan de inwoners van het eiland. Als er bijvoorbeeld op bepaalde plekken te veel woningen zitten die verhuren, waardoor het voor onze inwoners lastiger is om daar een woning te kopen of te huren, dan zouden wij daar ons beleid op kunnen aanpassen. De gemeente wil dus uiteindelijk voorkomen dat er nauwelijks huizen overblijven voor mensen die zich permanent op Schouwen-Duiveland willen vestigen. Maatregel die je zou kunnen nemen is bijvoorbeeld het bestemmingsplan aanpassen, zodat woningen alleen nog maar verkocht mogen worden aan mensen die daadwerkelijk op Schouwen-Duiveland komen wonen. Dit weekend begint voor de korfballers van Top Arnhemuiden het seizoen in de zaal. Voor een van de iconen van de afgelopen jaren, Anita de Ridder, wordt het haar laatste kunststukje. Want na heel veel blessureleed kan haar beschadigde knie topsport eigenlijk niet meer aan. De afgelopen maanden werkte de Ridder keihard om toch nog alles uit de kast te halen voor haar allerlaatste seizoen. Ik heb de afgelopen jaren best wat flinke blessures gehad. En ik heb vorig jaar mei eigenlijk niet zo'n hele goede diagnose gekregen, waarbij ik veel kraakbeenschade heb. Dus het is voor mij ook echt wel een must om te stoppen. En dat de Ridder nu uitspreekt dat ze na dit seizoen stopt, valt haar zwaar. Want ze is een echt korfbaldier, net als haar familie. En kreeg de sport al van kleins af aan mee. Eigenlijk is het wel mijn leven. Het is, ja, alles draait bij ons thuis natuurlijk ook over korfbal. En ik ben eigenlijk mee geboren. 10 operaties en vele jaren later moet de Ridder na dit seizoen dus stoppen met haar geliefde sport. En dat is voor haar nog moeilijk te bevatten. Bij mij is eigenlijk zo gezegd dat ik er heel hard voor moest trainen en van binnen alles goed moest polijzen om nog 1 jaar te mogen sporten. Op dit niveau in ieder geval. En daar wilde ik gewoon alles op zetten om het voor mezelf ook gewoon te kunnen afsluiten. En ik denk, als ik kijk naar persoonlijke doelen, wil ik gewoon echt genieten. Dat. De afgelopen maanden trainde de Ridder keihard voor nog 1 seizoen. In de sportschool en tijdens haar maandenlange reis door Europa. Oeh, dat valt niet mee. Het is al 35 graden. En super zwaar, maar goed. Alles voor het korfbalseizoen. Ja, 1 ding wat ik moest doen was fietsen. En ik heb wel meer dan 100 kilometer per week gefietst. Dus dat heb ik heel veel gedaan. En daarnaast de workoutjes. Dus ik heb wel meer dan 1000 kilometer moeten fietsen in de vakantie. Daarnaast werkte ze veel met haar fysiotherapeut en oud-teamgenoot Janine Marijs aan haar knie. Zodat ze toch nog haar laatste wedstrijden kan spelen. Ze is fitter dan ooit, denk ik zelf. Het nadeel is, ze heeft gewoon kraakbeenschade en dat herstelt niet meer. En ja, je weet allemaal, korfbal is een sport van draaien, wenden, keren, springen. En als je knie kraakbeenschade heeft, is dat eigenlijk niet de beste sport om dan te beoefenen. En ze heeft gewoon als doel en ze wilde graag nog één seizoen vlammen. En ik denk dat ze er alles op alles heeft gezet om dat te kunnen doen. En dus worden dit soort beelden van de Ridder nog 1 keer gemaakt. Nog 1 seizoen en dan is het echt klaar. In het veld waarbij er gewoon heel veel supporters zijn en waarbij je met een team ergens naartoe werkt.
ja, dan zie je toch wel dat een teamsport gewoon heel belangrijk is. Ja, en dat ga je wel missen dan? Ja, dat ga ik zeker heel erg missen. Ja. Anita de Ridder speelt met Top Arnhem-Muiden morgen de eerste wedstrijd in dit zaalseizoen. En tegenstander is dan Avanti uit Pijnacker. Vandaag was het een combinatie van lokale buien met ook nog eens een keer een krachtige zuidwestenwind. Terwijl er op andere plaatsen juist weer opklaringen waren in Zeeland. En die krachtige wind die neemt morgen in kracht af, net als het aantal buien. En zondag is zelfs een rustige en ook wel droge dag met zo'n 9 graden. Maar daarna steken buien opnieuw de kop op. En tot zover deze Zeeland Nu. Alvast een heel fijn weekend en graag tot morgen.